We worden alweer ouder en had dus ik meer zorg nodig. Hoe kunnen we met techniek, maar ik altijd maar mensen, die zorg betaalbaar en op niveau houden? In deze serie gaat het over wat Jo en ik zelfs dwaan kennen. De rol van e-health en robotica. Wat zaait de zorg over de toekomst? En wat is de toekomst van de zorg? Parkinson, de vlugst groeiende hersenziekte op een vrouw. Hoe kan Doensjen Tini Huytema helpen? Dokters zijn eigenlijk heel erg gewend om heel erg in te zoomen. En kunstenaars zijn in staat om uit te zoomen. Dus kunstenaars kunnen dokters leren het grotere geheel te zien van een patiënt. Een patiënt is meer dan een haperend orgaan. Heeft ook zijn wensen en zijn behoeften. En kunstenaars kunnen daarin helpen. Kunst kan ook echt voor patiënten zelf helpen als geneesmiddel. Denk aan bijvoorbeeld dans. Mensen met Parkinson hebben moeite met lopen. Kunnen soms totaal niet lopen omdat hun automatische pilootstuk is. Zet een mooi muziekstuk op. Laat ze dansen. En ze kunnen soms nagenoeg vloeiend weer gaan bewegen. Hij is ervan uitzoeken kunst als medicijn. Bas Bloem kreeg een steende ovage van alle cultuurministers voor zijn verhaal. Dat aast. Je lijf zit het. Het is onrustig binnen. En stijfheid, hè. Dat is ook erg. Tini Huytema. Ze is 82 jaar en zo'n jaar verlien kreeg zij de diagnose Parkinson. Nou, eigenlijk mijn moeder had het ook. Dus daar schrik je niet zo. Maar ja, niet leuk natuurlijk. Ja, je moet ermee leren leven. En ik ben een type die zelfstandig wil worden, maar dat kan niet altijd meer. Hè? Tini Huytema gaat trouw alle weken naar de fysiotherapeut, Ronald, en die komt ik bij haar thuis. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe gaat het? Nou, kom mee. Kom beter. Kom Nou, zullen we gelijk maar gaan oefenen dan? Het contact met mensen is natuurlijk een van de mooiste dingen van het vak. Nou. Want hoe gaat het nu met het omdraaien in bed? Meesken met Parkinson krijgen moeite met bewegen. Wat gaat er slecht? Wat oors op de automatische piloot gaat, die kost erin, je liekwicht bewaren, omdraaien in bed, Zullen we het weer even oefenen? vol net zo goed meer. Ik ben 10 jaar geleden als fysiotherapeut begonnen. En toen ging ik mensen met Parkinson ook op een gegeven moment helpen. En, in een Parkinson beweeggroep. Maar eigenlijk was er geen alternatief. En 5 jaar geleden ben ik Marlien Seinstra, de dansdocent, hier in Leeuwarden, heb ik die benaderd van eigenlijk zie ik in de literatuur dat dansen voor Parkinson-patiënten kan helpen. Maar dat wordt niet aangeboden in heel Friesland niet. Toen dacht ik, dat wil ik gaan veranderen. Waarom? Omdat ik van mening ben dat mensen niet alleen maar in de zorg op het juiste adres zijn. Maar dat mensen ook buiten de zorg zich letterlijk kunnen bewegen. En dat dat ook heel belangrijk is voor deze mensen. Eigenlijk al deze kant op rolt, hè? Ben je bang dat je eruit rolt? Want ik zie dat je een beetje verschrikt kijkt. Ja, het houdt een keer op, hè? Maar het houdt een keer op. Ik zie dat de ruimte zat is. En deze houd je ook altijd wel tegen, hè? Ja. Dan is het stil, dat is niet erg. Kijk maar, Toen doensdocent Marlien Vregewaard troch Ronald moest ze wel even nadenken. Parkinson-patiënten in de doensles. Maar na 1 les wie ze om. Nou, wat het meest bijzondere is dat je mensen achter de rollator binnen ziet komen. Dan gaan ze koffie drinken en dan begint de dansles en wordt de rollator nog net niet aan de kant gesmeten. Maar die is gewoon compleet niet meer nodig. Dus heel veel fysieke verschijnselen van Parkinson-ziekteverschijnselen verdwijnen als ze gaan dansen. Nou, hoe mooi is dat je dat met dans dus voor elkaar kan krijgen? Hoe kan dat? Ritme speelt daar een heel belangrijke rol in. Eigenlijk een van de belangrijkste rollen. En ook dat je bezig bent met nadenken over dans. Dus dat je ook even vergeet dat je patiënt bent. Dus dat is eigenlijk tweeledig. Ik geef mensen gewoon een ontzettend leuk uur in de week waar ze even kunnen ontspannen en even geen patiënt zijn. En daarbij dat ze ook nog voelen van hé, maar je kan fysiek eigenlijk nog meer dan dat ik dacht. Het doensje, dans op recept, docht vrouw Huytema ik goed. Je begint natuurlijk minder stijf te worden. Hè? In het begin heb je dat niet. Dat komt later, hè? Dat je zo stijf wordt. En daar helpt het natuurlijk wel voor.
Dans op recept wordt intussen op zo'n locaties dienen in Friesland. Maar toch subsidies kind dat. Patiënten betel je zelfs een lietse bijdrage. Maar dans op recept rint ze wat op zijn eind. Om te vertellen hoe goed dat werkt, is er een symposium. Maar dat besluit een grote doensvaststelling waarbij alle zaalgroepen tegelijk op het podium zien wat ze kennen. En dat had heel wat voort in Ierde. Er wordt de hele dag dan ik druk oefenen. Daar zijn de kleedkamers. Dan moeten we niet heen. Ik zeg niet dat iedereen met Parkinson moet dansen. Niet iedereen vindt voetbal leuk. Maar dat zou wel heel mooi zijn als dat aantal maar blijft groeien. Ik bereik ze zelf niet. Hè. Ze komen als je die ziekte krijgt. Dan kom je toch eerst bij een neuroloog terecht. En die moet het vertellen van nou, er is een mogelijkheid voor u en dat is dat u kan dansen. Maar zijn er niet collega's die zeggen van ja, leuk en aardig dat je met dat dansen bezig bent, maar het gaat wel ten koste van ons werk? Zulke reacties heb ik wel gehad. Maar als ik ze dan mee kan nemen in het verhaal, dan zie je wel dat mensen dan ook zeggen, oh ja, als het goed is voor de patiënt, dan is het uiteindelijk ook goed voor ons. Want wij hebben de zorg voor de patiënt. En dat moet je voorop stellen. Dit project stopt zometeen. Het mooiste is dat de mensen straks nog wel weer verder gaan. Maar de mensen zullen straks zelf moeten gaan betalen. Dans wordt niet gezien als zorg. En, terwijl het eigenlijk op sommige vlakken hetzelfde bereikt als fysiotherapie. En fysiotherapie wordt wel vergoed. Tini staat niet goed. Tini staat niet goed. Tini moet helemaal aan de andere kant, naast Tineke. Ik heb niet lang geleden in het NRC nog Parkinson, de vlugst groeiende hersenziekte van deze tijd, vertelt professor en autoriteit op het gebied van Parkinson Bas Bloem. Friesland telt een goede 1200 patiënten. Nevens Bloem is het een man-made disease, onder andere door het gebruik van gewoon bestrijdingsmiddelen. Maar dan wil de gauw oor op het goeie nijs, de rol van kunst. Kunst als medicijn. Hij is uitzoeken. Van alle Europese cultuurministers had er zijn verhaal dienen. Ja, het was wel mooi. Ik heb dat verhaal samengehouden met een van mijn patiënten, een man met Parkinson, de eerste violist van het Nederlands Philharmonisch Orkest, die daar voor het eerst sinds zijn Parkinson weer viool speelde. Als ik het nu zeg, krijg ik letterlijk weer kippenvel ervan. Staande ovatie van alle ministers van cultuur over heel de wereld. Ik ging met zo'n pak aan visitekaartjes de deur uit. Als ik wil, kan ik nu echt over heel de wereld dat verhaal komen houden. Kennelijk lopen we in Nederland wel voorop. We zijn wel een leuk land, vind ik. Een vrijdenkend land. Een land waarin we graag een beetje voor de troepen uitlopen. En ik denk dat we als Nederland als gidsland kunst en cultuur op de kaart kunnen zetten. Ons daarmee profileren en dat dan exporteren naar het buitenland. We moeten kunst en cultuur zien als onderdeel van een zoenleben, zei Bloem. Ik denk dat het ook fair is dat bijvoorbeeld dansklassen, muzieklessen, schilderen straks vergoed wordt als onderdeel van de gezondheidszorg. Nog sneller, Mitte, nog sneller. Fysiotherapie wordt vergoeden, doensles net. Maar waarom zo'n zwaarverzekerder soks betel je matten? Dat is interessant. Hè? Verzekeraars zijn van origine schadelastverzekeraars. Die wachten tot er schade is en dan gaan ze dat vergoeden. Tegelijkertijd zien we dat we allemaal ouder worden. Er komen meer oudere mensen, er komen meer chronisch zieken. De behandelingen worden duurder, dus de gezondheidskosten exploderen. En ik denk dat we met z'n allen moeten investeren in gezondheid in plaats van wachten tot die brandjes ontstaan en ze dan gaan blussen. Als een verzekeraar slim is, gaat hij investeren in kunst en cultuur, blijft de gemiddelde Nederlander gezonder en gelukkiger en hoeven zij minder te betalen. Iedereen gelukkig. Iedereen gelukkig. En gezond. En gezond. Kom allemaal goed in dat licht staan, zie je dat? De vaststelling komt dichterbij. Die moet aanzien wat de sprekers die hele dag vertellen. Dat kunst helpen Kim. Ze hebben zelfs onderzoek dienen onder haar eigen doenses. Ja, de mensen geven zichzelf een hoger cijfer op de kwaliteit van leven. En dat is natuurlijk iets wat bij de ouderen heel erg belangrijk is. En ook bij chronisch zieken dansen. En voor ons duimen. Ik zal voor jullie duimen. Nou, toi, toi, toi. Zet hem op. Oké. Doei, doei. Tot ziens. Alleen weet je wat het echt is? Dat wachten steeds. Dat is het leven van een artiest. Hè? Ja. Dat is het leven van een artiest. Nou, dan word ik maar niet meer artiest.
Met wat voor gevoel stond u nou op het podium? Nou, doodmoe, maar wel heel tevreden. Ja, ja, mooi. Moe maar voldaan. Ja, mooi maar. Nou, dat zijn de juiste woorden. Nou heb ik steeds beweging gehad de laatste dagen. En dan ben je eigenlijk veel fitter. Ja, merkt u dat? Ja, beslist, ja. Ja, beslist. Dus hou eens zo, hè. Het contrast met haar mem Kenneth Grutter. Mem voetendagelijks in een rolstoel. Tini op het podium in de harmonie. Ja, dat is echt hemelsbreed verschil. Oh, ik heb genoten van je hoor. Ja, hè? Ja. En wat een mooie voorstelling. Laatste was het mooiste. Ja, dit moet gewoon een vervolg krijgen. Dit moet gewoon door blijven gaan. Ja. Zo lang mogelijk thuis wenjen blijven. Omdat het regeert het wil. Of omdat je het zelfs graag wil. Het liedje kwam ook gestrekt uit. Ja.